Audio Technica was altijd wel bekend om zijn hoge kwaliteit koptelefoons, waarbij de M50X echt enorm populair waren. Audio Technica wist hoe populair de M50X was en dacht daarom, laat ik hier een draadloze versie van maken. Deze dus, de M50XBT. En hij kost 200 euro. Voorheen heb ik wel eens Audio Technica koptelefoons in bezit gehad. Ik had hiervoor de M30X. Wat ik nog wel weet van de M30X is dat het echt een gigantisch lange kabel had en dat was gewoonweg echt irritant. Dus als je natuurlijk onderweg bent, moet je eerst een hele riedel aan kabels, moest je dus ergens laten in je zak of even wat, maar het was nooit een fijn gebruik. Maar nu hebben we dus de M50XBT, oftewel de Bluetooth variant van de M50's. Dus dat is wel natuurlijk een stapje omhoog en je hebt geen kabel. Ja, je hebt wel kabels in de doos. Maar niet dat je een kabel hoeft te gebruiken om daadwerkelijk naar te luisteren. Wat dus echt een wereld aan verschil zal brengen. Dus wat is in de box? Naast de koptelefoon zelf krijg je nog een beschermzakje. Deze dus. Een micro USB kabel van 30 cm lang. En een 3,5 mm kabel met inline microfoon van 120 cm lang. Zelf moet ik wel zeggen, het beschermingshoesje is niet heel bijzonder. Het is letterlijk gewoon een hoesje en je kan dingen erin stoppen, maar voor de rest is het ook niet meer. Je hebt geen zijvakjes erin, je hebt niet padding in de binnenkant. Het is letterlijk gewoon een soort van leren hoesje en het is niet heel bijzonder. Niet zoals bijvoorbeeld Teufel doet. Ik heb een video trouwens hier rechtsbovenin. Die heeft dus echt een stevige beschermzakje. En liefste had ik zoiets ook wel willen zien bij Audio Technica. Het heeft het niet, is helaas. Qua design ziet de M50... er eigenlijk uit zoals je verwacht van Audio Technica. Hoge bouwkwaliteit en op zich, ik vind zelf een mooie look. De oorschelpen en de hoofdband hebben niet een grandioze hoeveelheid foam erop, waarbij ik eerst wat twijfels aan had hoeveel comfort het bracht op mijn hoofd. Maar op zich zit het wel comfortabel, maar ik had toch wel even liever iets meer padding willen hebben erin. Vooral op de oorschelpen, ik vind ze toch wel een beetje wat te weinig. De koptelefoon isoleert eigenlijk vrij goed, waar je dus best wel goed op je muziek kan focussen en de koptelefoon kun je heel compact opvouwen. Dus je kan bijvoorbeeld zo op je borst doen, maar je kan ook gewoon letterlijk de andere kant op draaien. Dus je kan 90 graden links en rechts draaien, wat altijd hartstikke top is. Ook kun je nog de koptelefoon helemaal opvouwen, zoals dit, om hem heel compact mee te nemen. Oké, dus op een linker oorschelp heb je een volume omhoog en omlaag knop, die ook kan dienen om muziek over te slaan door het een paar seconden ingedrukt te houden. In het midden heb je een knop om je media te pauzeren en natuurlijk af te spelen. En voor de rest heb je nog een 3,5 mm ingang en helaas een micro USB poort op een 200 euro koptelefoon, wat dus echt heel jammer is. Ik had natuurlijk wel een USB-C poort willen zien, maar helaas brengen ze dat dus niet op deze koptelefoon. Ze hadden het best wel mogen vernieuwen voor mij. Voor de rest heb je nog een slider eigenlijk. Het is niet zozeer een knop, maar gewoon een slider, dus waar je dus de koptelefoon mee uit kan zetten en op Bluetooth pairing mode kan zetten. En voor de rest heb je nog op de zijkant van je oor nog een touch control. Dus je zou eigenlijk zeggen, je hebt allemaal knoppen op het ding zelf. Je zou geen touch control eigenlijk verwachten, maar dat heb je dus wel. Dus als je deze ingedrukt houdt op de zijkant in het midden, dan gaat de Google Voice Assistant nog geactiveerd worden. Of Siri natuurlijk als je op iPhone zit. Het enige wat de koptelefoon nog wel eigenlijk mist is Active Noise Cancelling. Waar velen toch wel op zoek naar zijn op Bluetooth koptelefoons. Deze heeft het dus niet. Dus mocht je daar echt specifiek op zoek naar zijn, dan is dit toch niets voor jou. En als we over batterijleven hebben van de Audio Technica M50XBT. Volgens de Audio Technica kan de koptelefoons 40 uren lang mee, wat hartstikke keurig is. Zelf heb ik hem een tijdje gebruikt. Ik heb niet volledig bijgehouden met hoe lang hij nou meeging. Hij gaat sowieso langer dan 20 uur mee, dus het zal ongeveer wel in de buurt komen. Natuurlijk op basis van hoe hard jij je volume hebt staan, zal natuurlijk wel wat verschillen. En dan gaan we over microfoonkwaliteit. De microfoon op de koptelefoon zelf is qua kwaliteit eigenlijk vrij oké. Je verstaat wat er gezegd wordt, maar ik kan niet zeggen dat ik echt zo sta te springen van hoe goed het is. Zodra je de 3,5 mm kabel inplugt, merk je opeens wel echt een wereld aan verschil. De audio-kwaliteit is daadwerkelijk goed en prima te gebruiken in Teams-vergaderingen of gewoon voor in Discord bijvoorbeeld.
Er is wel een beetje ruis op de achtergrond, wat wel een beetje misschien irriterend voor sommigen kan wezen. Maar ik heb gemerkt dat het niet zo heel erg storend is. Ik zou zeggen, luister maar eventjes naar de volgende fragmenten. Oké, dit is de audiocall en dat is een Audio-Technica zonder een draad ingeplucht te hebben. Dus dat is echt op de Bluetooth koptelefoon zelf. En ik moet zeggen, je hoort op zich prima wat er gezegd wordt. Maar ik kan ook niet zeggen natuurlijk dat het de meest fantastische geluidskwaliteit ooit is. Oké, dit is dus de Audio-Technica inline microfoon. Ik hoor wel een beetje ruis op de achtergrond als ik het terugluister. Maar algemeen, de kwaliteit is best wel goed en op zich niet zoveel op aan te merken. Natuurlijk, het kan altijd beter. Maar dit voor telefoongesprekken of voor een Teams mee in conferenties en dat soort dingen, is het gewoon hartstikke prima. En ook heb je een app dus die je kan downloaden op je smartphone van Audio-Technica. Het heet de Audio-Technica Connect app. Al kan ik eigenlijk wel vrij van meteen zeggen, dit is niet echt de moeite waard om het te downloaden. Tenminste, je hoeft de tijd er dus niet voor in te steken. Het enige wat je hierop vindt is dus het veranderen van audiocodecs. De handleiding kun je dus hierop lezen en je kan je koptelefoon terugvinden via de product locator. Dus dan zie je bijvoorbeeld een overzichtje op Google Maps of gewoon op een map. En dan weet je precies waar voor het laatst jij verbonden hebt met je koptelefoon. Voor sommigen kan het heel handig wezen, zelf gebruik ik het thuis nooit, want ik doe het altijd gewoon in een hoesje en ik stop het ergens waar ik weet waar het ligt. Maar ben jij altijd een beetje een rommelkontje, dan kun je dat op deze manier nog terugzoeken. En dan gaan we over naar verbinding. Dus de M50's maken gebruik van Bluetooth 5.0, wat dus betekent dat je een goede, stabiele en snelle verbinding hebt, maar ook een lage gebruik in stroom hebt. Zelf kan ik zeggen dat de verbinding super goed blijft op een afstand van 10 meter, met zelfs een muur ertussen. Ik merk geen ruis of gekraak en het geluid wordt gewoon helder afgespeeld. Oftewel, ik vind het echt een dikke prima. En dan gaan we over op het belangrijkste van allemaal en dat is de geluidskwaliteit. En ik kan zeggen dat het allemaal lekker goed klinkt. Er is een mooie subtiele bas aanwezig die de mids en de highs gewoon helder blijft laten klinken. Ik wil toch wel eigenlijk een slagje meer bas in mijn muziek. Zelf luister ik voornamelijk bijvoorbeeld hip-hop muziek en ik vind dat de bas op deze koptelefoon toch wel een beetje te mager klinkt. Maar luister jij bijvoorbeeld veel naar rockmuziek of metal of dat soort muziek, dan denk ik dat jij best wel goed zit bij deze koptelefoon. Alles klinkt gewoon hartstikke goed en niet te modderig of muddy, hoe ze dat in het Engels zeggen. En dan gaan we over naar de conclusie. Wat vind ik dan van de Audio-Technica M50 XBT? Ik beoordeel de Audio-Technica M50 XBT de 4 van de 5 sterren. En vraag je natuurlijk al altijd weer af, waarom? Op dit moment vraagt de Audio-Technica aan niet zo magere €200 voor deze koptelefoon. Wat voor mij eigenlijk gewoon veel te veel is. Ja, natuurlijk, qua bouwkwaliteit en geluidskwaliteit en batterijleven en verbinding zit je met deze koptelefoon gewoon eigenlijk best wel hartstikke goed. Alleen in de €200 prijskategorie vind je koptelefoons met active noise cancelling ingebouwd. Wat deze letterlijk gewoon mist. Voor €200 had ik wel een meer uitgebreide app willen zien, bijvoorbeeld een equalizer of gewoonweg meer features. Ook op de koptelefoon zelf trouwens. Ook vind ik het jammer dat er gewoon geen USB-C op de koptelefoon zit. En voor mij mocht er eigenlijk ook wel een beetje meer padding op de oorschelpen zitten voor betere comfort. Ook mocht er een tikkeltje meer bas in zitten voor mij, maar dat is natuurlijk een persoonlijke voorkeur. En net evenals natuurlijk met de padding is het ook een persoonlijke voorkeur, want heel veel heb ik ook gehoord van het zit gewoon hartstikke prima, ik weet niet waar iedereen over klaagt, maar ik hou altijd wel een beetje van meer padding en meer bas. Maar ja, dat is dus waar het je een beetje mee moet doen. Als je nog meer vragen hebt over dit apparaatje, dan zou ik zeggen, stel ze gerust. Hopelijk zit het niet tegen de microfoon aan, waarschijnlijk wel. Hey, super bedankt voor het kijken naar deze video. Vond je de video natuurlijk leuk, behulpzaam of informatief? Doe natuurlijk een duimpje omhoog. Wil je natuurlijk meer zien van mijn kanaal, zou ik zeggen, abonneer natuurlijk. Mijn social media staat allemaal in de beschrijving. Je hebt allemaal linkjes daarvoor. Ik zou zeggen, bekijk dat. En tot de volgende keer.